De nacht is van haar. Met haar project Feel the Night wil ze u het juster opnieuw waardering leren litten. Zodat ze nooit benauwd is om grote bewegings op gang te helpen. Die het volle vierde rikken als haar feitelijke werk als architect. Zij wie een van de mensen die het onder basis stier van het bidboek waarmee het Ljouwt culturele haardstad waard. Ambitieus en met een zekere spontaniteit en enthousiasme doort ze in de diepste slangenkoelen te springen. Soms mooi succes, maar in kwarte tijd had ze ook al flink wat klappen oproen. Haar Feel the Night en zij zelfs spelen intussen geen rol meer in culturele haardstad. Maar de leefde van de nacht en voor de ieper rondte jouwen haar altijd weer de moed om terug te gaan. Omdat ze net oors ken en net oors wol. Daar wist. Ja. Hoi, Hoi, welkom. ik ben Nienke. Ik ben Bart. Hoi. Net Nienke Reekst. Ja, Nienke Rechts. Nee, maar neemt je zelf Nienke? Of Nienke Reekst? Het ging het raar. Als ik in Friesland ben, ben ik Nienke Rechts. En de rest in Nederland ben ik gewoon Nienke. En gewoon in een gauwigheid in zo'n zin, dan is het altijd nog Nienke Reekst of kwart hem dan ik zelf al? Nou, dat hing het er vanaf. Ja? Meestal die ik al heel lang ken, die Ja? noemen me wel Nienke. Maar ja, dan mag ik naar binnen. Ja, de mast naar binnen. De mast naar binnen, dat klinkt als een frisse tegenzin. Ja, jeetje. Dit is hem, dit is his hok. Je bent helemaal stylist erbij hoor, nog Goed net. hè? Ja. Ja. Nou, gezellig. En dit is uw privéstrandje. Ja. Ja, wat is hier eigenlijk mooi hoor. Waarom vinden we altijd dit zo mooi? Ja. Het is niks. Maar voor mij is het gewoon dat er heel weinig afleiding is. Ja. En dat niet al je impulsen en al je gekkigheden en dingen west die aan irriteert. Ja. Dat is gewoon heerlijk aan de zee. Dat het gewoon maagdelijk is. Ja. En dat jou het rest. Ja, Ja. zeker. Ja. Ik denk dat het ook wel gelukkig helpt dat we nou steeds meer beseffen dat het echt een heel kwetsbaar gebied is. Mhm. En dat het die economische druk gewoon eigenlijk funest bijna is voor het gebied. Ja. En we hebben het zo volle plakken meer waar we dus schoonheid en puurheid en oerkwaliteiten hebben. Dus ik denk dat het misschien het kwartje nou wel valt, langzamerhand. En dan je zitten en dan ploft voort maar de regen naar het water. Ja, natuurlijk. Niet echt logisch, mevrouw Jukema. Nee, ik ben ook een beetje onwennig. Dan maar we straks maar even verbouwen. Wat zei? De bank maakt maar even door zo. Ja, zullen we dat wat? De andere kant op. Post dit? Ja, volle beter. Oké. Just? En zo'n cabine midden in het Longenskip, is dat überhaupt toegelaten in die negen? Ik denk dat de meeste mensen van de wereld dromen van een huis als dit. Van Maar zo'n dit huis. uitzicht. Maar als er nou van boeten besjocht, even zien, hè? Een plastic witte cabine. Midden in de natuur. Daar kaapt hij erin Ja. en dan sjost hem. Ja. En dan denk ik zo, nou voor de holy sake accepteer ik dit maar. Of denk ik van, mooi. Ik vind het juist dat het hier al dat comfort is, maakt het de beleving van de omjouwing minder. Het zou ook leuk wezen Ja, ja. als we op een kampsteltje wat wetten zien Ja. of iets dergelijks. Ja. Ik vind het niet echt heel romantisch, vies wel? Nee, maar misschien vind ik wel helemaal net een romantische nacht. Dat kan natuurlijk best. Ja, we kunnen ook op een bank zitten, ja? Oké, ja, dat is nou net mooi om dat net mee te doen natuurlijk. Nee. Maar komt dan ik in conflict met je eigen werk? Ja, Of is het juist, altijd. ja, vind je werk dan wel leuk eigenlijk? Ja. Juist dat spanningsveld vind ik wel bijzonder. Ja, Vind ik wel leuk om hoe nooit te denken. Ja, waarom bouwen we? Voor wie bouwen we? Voor hoe lang bouwen we? ja, Wat doen we met het gebouw? ja. Ja, dat vind ik wel bijzonder. Ja. Ik luister renoveer ik oude gebouwen of zo natuurlijk. Ja. Waarbij is het eigenlijk een gebouw in het tweede leven juist. Of een nieuwe kans juist. Wanneer kwam je hier te werken? Op die... 26 ben ik weer omgekomen. Jeetje, dan is het 14 jaar om te waarom te komen. Nou, Als je een beetje getalenteerd bent, dan je toch eerst 20 jaar boeten Friesland en dan
Komt nou die overgang eens een keer weer om te genieten van hoe mooi en rustig het hier eigenlijk is, of net? Ja, maar ja, dat ik elke keer toen ik in Zwolle werkte en elke keer dat ik in Friesland kwam, dan irriteerde ik me blauw van wat er al gebeurde. Ja. Ik ging net meer met plezier naar Friesland. Ik dacht van, nou, dan kan ik beter gewoon hierheen gaan en er wat aan doen. Echt hier? Ja. Ja, zat je toen Ja. al? Ja, al Echt? heel betiert. Ja? Ja. Vanaf mijn 16e. Toen ze bezig waren met de beeldpalm. Ja. Ja, nou eerder. Toen ze naar de kleuterschool gebracht waren, Ja. toen dachten ze dit maar door. Ja. Ze zijn binnen voetjes aan het uitzetten. Ja, oh ja, wauw. We beginnen even Sjen. Hoi. We vissen je hem op. Hardes. Maar die bootjes, die broek je hem toch ik voor handkokkelvissen of niet? Nee, Hij broek je hem die oors voor dan? wat zou hadden. Ik van hier. Ja, die stek weer zo dicht. Ja. En hiet dit nou staande wandvissen? Of, En dat doe je hem ook wel op een Noordzeekant of niet? Want daar hebben we al een discussie over, hè? Dat dan slecht zou wezen voor de bruinvissen. Toch? Of net? Is dan een vraag, dat lukt net. Nee, Nee, dan krijg je nog een bruinvis. Die nee. blauwe en heel lang moeten die piertjes, waar vissen puur op het stroom. Ja. List het nou zo steen de hele nacht dan? of Nee, niet? peeropers. Ja. Ja, stak het net in de zak pakken weer. Oh, dan was wel geduld hebben, hè? En je is gewoon lekker staren naar de zee. Goh. Wel rustgevend. Ik voel me ook wel een beetje bevrijd. Ja? Van dat ik net meer vast zit aan de culturele hoofdstad. Omdat ik nou weer het gevoel heb. Ja, als er weer energie in stuurt. Ja. En dan zit maar lege handen en dan voelt hij bevrijd. Nou ja, op een gegeven moment is het mijn feestje niet meer. Dus dan voelde ik net meer dezelfde overeenkomsten of zo. En niet het mijn feestje dat ik er niet daadwerkelijk iets van invloed op heb, maar niet mijn feestje meer dan dat ik er echt in lode dat we het samen zoen doen en dat we er maar de miniskip en dat we het voor de toekomst zoen doen. Dat is niet mijn feestje. Maar ik heb die ambitie net gewoon om in de directie van de culturele hoofdstad te... Nee, maar dat is het misgeën natuurlijk. Want waar gaat gebeuren letten dat er nou machinaties in dat onder knoppen zitten, of mensen ik wil eigenlijk die mensen net, maar Nee. dat het in ieder geval een dynamiek kregen had die net meer past bij dat bidboek en bij die bidboek scrowers en die bidboek sfeer, Nou, Jim sfeer. nou, toen... Als ik het heel hard zeg, Ja. maar Jim had lezen letten. Jim had fantastisch, hij hem het scoort, hij hem het dien, Ja. wereldprestatie. Ja. En daarna hij hem het lezen letten. Ja, omdat de kracht van de groep is vet. Het is echt een mechanisme waar in terechtkomst. Dat is een competitie van de culturele hoofdstad. Als dat van dichtbij maken. Ze de wust inzetten wanneer ze denken dat is het handig best. Dus als een soort met aapje. Dus toen ik moest praten met de juryvoorzitter van de culturele hoofdstad, moest ik even naar grasvleen in de dag. Dat heb ik niet, want ik dacht dat mat. Ja. Maar er dan weer een presentatie moesten we houden in Amsterdam. Nou, dan wie mijn Engels net goed genoeg. Ik denk, nou, 2 maanden lang moest ik nou maar de voorzitter van in Graas praten. En toen wie mijn Engels wel goed genoeg. Dus maar dan weer het puur van, ja, we hebben 2 vrouwen en er moet dan nog 2 mannen bij. En, Dus het wordt een soort met strategie. Het wordt alleen maar vanuit strategie dacht. Maar daar had toch geen in die, ik neem het maar die bidboekgroep Ja. zijn van we moeten een directeur hebben die u vertelt hoe we dat doen moeten. Je moet dat toch jezelf wel kennen? Nou, Of denk ik nog te makkelijk? De baby te bescheiden in West. Ja, dom. Ja, naïef. Ja? Naïef begin je erom en naïef scheur je dat tussen je vingers teruglippen.
En dan is het die olietanker op een gegeven moment die is net meer keren. En dan denk je echt van, wat gebeurt er nou? Het valt eigenlijk van de ene verbazing in de andere verbazing. En het laatste hier, maar toen lode ik zei in mijn project. Ik dacht van, nou, dat kan net oors. Hè? Nee. Het kwam in de kranten te staan dat een van zo'n project nu die het sowieso terugging. Het weer toch, En toen- Feel the Night, weer toch de Gerre mooi Koning van de Grijde eigenlijk een van de 2 belangrijkste projecten, of dat zijn 2 van de belangrijkste projecten die tegen het dichtst zitten bij die sfeer van wat het om draaide. De verbinding met landschap en landschap, mierskap, toekomst. Zo'n soort driehoek of Ja, zo. Toch? klopt. En die 2 die ben bijna sneuvelen. Eigenlijk wel. Wat ken ik van de Grijde? Komt in het verhaal ik als niet meer voor. Nee, het is alleen nog het evenement. Ja. Nog maar Sietse Bruksma. Maar je mag, We hebben het laten lezen. maar ergens. voordat dat ergens in 2011 is er een moment geweest, dus dat het spul ik de verkeerde kant op draaide. Ja. Nou, of het sentiment de verkeerde kant op ging, Ja. negativisme overheerste. Jongen, hier een voorlichtingsavond. Nou, plant. Nou, we willen gewoon onder het scafot hangen bijna. Ja, ja. Nou, maar het viel dus gewoon van, we doen het samen en we Ja. doen het samen. Ja. En nou, van dat gevoel. Maar daar had dus een moment geweest dat Jim als groep zijn van wat doen we gaan of in dat sentiment ten onder of we gaan als een soort van donkey shot en Ja. we doen het. En dat hij hem dingen. Ja, Waarom kon je hem dat daarna, wat daarna zeg je hem waar het sentiment de verkeerde kant op ging? Nou, nee. Althans in je beleving. nee, zo makkelijk is het niet. Want ja, eerst is natuurlijk die euforie van die overwinning. Ja. En dan is er ook het respect naar zo'n organisatie daar. Van ja, dat ze die het nodig hebben om dat op te bouwen. Mhm. En die jou je hun ik Ja. natuurlijk. Ja, dat is het krediet. Ja, En dan was het net zelfs zo van tocht van ik wil in die directie. Of ik wil op een of andere manier daar grip op houden. Dus op dat moment jou staat eigenlijk al uit ja, handen. ik heb heel bewust gedacht van ik ben voor de inhoud. Maar wat ik gewoon jammer vind is dat... nogmaals, dat het geld gewoon naar de gevestigde orde is gegaan. En net naar die slag die wij wouden slaan. Mooi, Friesland. Wie dat achteraf een realistische slag? Of had degene die de sfeer of de zaak, zeg maar, zakkeert had, dat hij nou is, had die misschien gewoon gelijk omdat dat de werkelijkheid en de realiteit is? Nou, de angst voor het onbekende natuurlijk. Of de realiteit zien. Hoe vaak ik bij die producers bijeenkomsten zie het en wat ik jette van ja, ik heb 25 jaar ervaring, ik heb 30 jaar Ja. ervaring, ik heb 35 jaar ervaring. Ja. Ik denk, ja, dat is hartstikke mooi, Mhm. maar neem die ervaring nou ook mooi om een nieuwe generatie op te leiden. Mhm. En dat is gewoon, en ik wil gewoon zien als het lietse piekje wat nog steeds geen ervaring heeft. Nou ja, Dat blikt ik wel, want als het uit de hand slaan laten. ja, blijkbaar. En ik moet heel eerlijk zeggen, ik ken diep van binnen hier wel jankend aan deze tafel zitten. Ja, maar ondanks alles ben ik nog een architect. En ken ik nog dingen mooitje. All in all, there's something to give. All in all, Ik vind het wel knap dat ze het door te vertellen over KH en dat soort dingen. Want dat kleeft er natuurlijk ook heel veel door. Een heel soort van die mensen die erbij belutsen zijn. Maar zelfs ik journalisten volgens mij. Dat net Rob Leemhuis die schreef vorige week daar een column over in de Realte Krant. Dat elke kunstenaar, of dat een heel soort mensen gefrustreerd omrennen. Maar dat net door het te is. Want misschien zit er toch nog een klus in. Of misschien iedereen hing het onder het infuus. Of iedereen zit in die gouden kooi. En Uiteindelijk hebben we, om net al alleen nog maar hoe belangrijk te hebben, maar hebben wij ook een belang dat de culturele hoofdstad net een te negatief imago krijgt. Nee. Met elkaar. dat klopt. Want uiteindelijk willen we toch machinaal werken dat hoe we het krijgen, dat er gewoon wel een positief gevoel is over de Ja. culturele hoofdstad. Ja.
wel even een momentje om niet te vergeten. Zo. Volle maan, nou bijna volle maan. Vroeger wie het natuurlijk, vroeger wie het natuurlijk wel, ik kom uit een gezin, we hebben heel erg makkelijk vergeleken worden. En ik had 3 zussen en die kon goed leren. Je bent En- de jongste? ja. En ik wie natuurlijk, ik had die dyslexie, die me belemmerde Ja. in bepaalde dingen. Dus die strijd hier ik al op jong. Om mij te doen in onze familiecompetitie. Wat weer de competitie? Nou ja, als je 3 zussen hebt en je rieden al je hinder en je helpt al je maar op de borderij en je doet al je HAVO en je hebt al je rijbewijs en dan wil je toch maken vergelijken. En daar bij ons weer dat heel sterk. Maar wanneer ben je de beste? Had je uiteindelijk de beste baan gehad? Of had je het sportiefst binnen? Of had je het geestigst binnen? Nou ja, Of had je de leukste vent onder de haak slaan? Ja, die vraag stel ik mezelf ik altijd na. Nee, maar Nee, maar wat weer de competitie? dat is gewoon een competitie van die het in één keer haar rijbewijs hellen en die het in één keer de theorie hellen en die het die hele 3 achten op een HAVO dit. En waar dat ik uitsprutsen of wie dat dan? Ja, dat willen goed uitsprutsen. Ja, Dus. oké. En sommige jongensfamilies hebben dat ik, hè, die mooi voetbal en sport en zo weer. Maar bij ons weer, nou ja, die weer dan en dressuur en zo springen en dit en dat. Nou ja, dat wie een wedstrijd die ik net kon winnen. Maar ik ben wel heel competitief. Ja. Want ik doe natuurlijk, mijn hele vak is competitie. Architectuur is altijd competitie. Maar thuis kon ik net winnen. Dus daarom denk ik, heb die wedstrijd voel ik net meer mooi doen. Als dat laat erin halen? Hoeft dat laat erin halen? Nee, want ik hoef net meer te... Als er nog net dyslect wedstrijd is, dan in een andere wedstrijd zitten? Ja. Thuis? Ja. Dan heb ik volle meer talenten misschien gewoon. Misschien, hè? En dan is het dus ik meer druk gewoon om. Dan is die wedstrijd mooi. heb ik die wedstrijd mooi kunnen doen. Heb ik misschien meer keuzestress gewoon. Want ik heb weinig... Als je dyslect bent, dan heb je niet de neiging om Frans te gaan studeren of zo. Nee. Of om journalist te worden. Of journalist te worden. Nee. Of mijn mem wil graag dat ik apothekersassistent te worden. Nou ja, dat is totaal natuurlijk kansloos voor een dyslect. Ja, ik zou net graag... nee, laat maar. Maar dan heb je volle meer keuzes in één keer in het leven. Ja. En ik ben nou wel in nog creatief. Ja. En, Maar die zusters konden alles, iedereen had toch een handicap? ja, nou ja, ik kon oudere net, zusters ja. ben dat natuurlijk. Ja. Dat is dan binnen oudere zusters die hebben, ja, je zult er toch het zien op een of andere manier. Je wil jezelf daar wel, dat werk je. Dat zeg ik bij mijn zus haar jouw benen, die jongste die, die kan zichzelf goed redden, dat ik het zo zeggen, omdat hij zijn broers wend is. Ja. Dus misschien weet wel helemaal geen wedstrijd, maar zou het als een wedstrijd zien omdat je de jongste wist? Misschien, ja. Had het wel eens mij aan hoor? Nee. Nee, wij hebben weinig contact met elkaar. Oké. Dus dat is jammer. Maar ja, ik heb het als een Waar zijn keuze is dat? dat is Saron, helaas. In de loop van de jaren. Die competitie zit diep, voor mijn gevoel. De vergelijking is makken en dat is gewoon jammer. Die laatste snap ik net. De vergelijking is maken. Ja, nou, je wordt toch... De wedstrijd is spelen. Ja, zo veelt het een beetje. En dan doet het er net met daar hoe je mooi mag omgaan, want dan zijn de pakketpaaltjes geslagen. Ja, dat is moeilijk om uit te lezen, maar Accepteer je elkaar net? ik denk helaas dat het ik zei is. Ik heb wel contact met mijn zus.
En oors is... Maar het is een gevalletje familiediner. Ja? Ja. Maar wat Bert van Leeuwen is Belly? Ja, nou, Ik ben groot fan van Bert van Ja? Leeuwen. En van de familie nee. Ja? Echt weer. Ja. Ik vind dat top televisie. Ja? Ja, maar daar komt de familie Jukema dus ik nog een keer voor het licht. Ja. Ja? Ik verheug me er nou al op. Ja. Ja. En dan moet er gecommuniceerd worden. Ja. En dan zou je het ook van... Ja, wat is er misgaan? Ja. Daar ben ik heel benieuwd naar. ja. Waar is het misgaan? Wat is er misgaan? Ja. Maar goed, Bert stelt die vraag aan die. Ja. Dan stelt ze net om Bert. Nee. Dus Bert zei, wat is er misgegaan, mevrouw Jukema? Ja. Ja, er is toch te weinig respect, denk ik. Ja? Voor elkaar. Ja. Dat je toch in moeilijke tijden, goede tijden, dat je respect voor elkaar kan opbrengen. En die competitie los kunnen laten op een gegeven moment. Maar het is gewoon, ja, het moet uitpraat worden op een of andere manier. Dus ja, daar heb je wel iemand voor nodig, denk ik. Dat mag je wel in familietherapie. Ik zou het graag willen. Wordt het tijd om het op te lossen? Of kun je het ook accepteren dat dat Nou, het is zo gewoon blijft? het is heel lastig dat je hebt ouders en die ouders worden ouder. En je kan heel makkelijk langs elkaar heen leven. Mhm. Maar je wil gewoon dat je gewoon goed met elkaar op kunnen zitten. Op een of andere. Nou, dat hoeft net beslist dat we heel goed met elkaar op kunnen zitten. Want dat is natuurlijk... Maar dat je gewoon respect voor elkaar kunnen hebben. Dat vind ik wel belangrijk. Ja. Ja. En dat moet er ook gezet worden? Of zou het mooi wezen en niet meer dan dat? Het zou mooi wezen. En niet meer dan dat? Ja. Is het gewoon een kwestie van die eerste stap? Wat Saar Stoderoet denkt, en het analyseert, Ja. Zo zullen zij dat ik dan vanuit hun positie, maar die komen ik maar enigszins vergelijkbare analyse. Ja. En iedereen wil uiteindelijk het liefst zien naasten zo goed mogelijk accepteren. Dus iedereen had in wezen ook hetzelfde belang. Ja. Is die drompel... Dan kan je me voorstellen dat dan ook heel leuk best op dat gebied, althans op die harde mem. Dat die dat klimaat zo creëert ha, want uiteindelijk doen ze dat. Misschien wel maar de beste bedoelingen, dat weet ik niet. Maar dat is denk ik van ja, godverdorie, dan heb je maar de beste bedoelingen waarschijnlijk, maar toch iets. Maar voor hun is het ik natuurlijk heel lastig, want ja, ze hebben 4 gezonde dochters en nog een kleinkinderen. Ja. Zo begin je niet. Nee. En toch is het zo moeilijk om zo'n relatie weer te herstellen op een of andere manier. Ja. Maar dan ben jij zelf wel Bert van Leeuwen. Ja. Waarom moest ook Bert van Leeuwen net wezen dan? Ja. Nee, maar waarom zegt de eerste stap net? Ja, bij ons is het wel zo dat het gewoon... Het is net alleen nog tussen mij en mijn zus. En het is ik onderling. En dus die competitie is er nog steeds. Ja. En dan denk ik van, wat voor strijd hebben wij nog? Ja, waar gaat die competitie Waar gaat die eigenlijk competitie over? nog over? Helemaal nergens over. Nee. En, Die kist dus ik nooit winnen. nee, Dus die competitie maar eruit. ja. Ja. En dat vraag ik mezelf af. Waar hebben we die competitie over? Nou ja, het antwoord wist toch al? Nergens hoor. Nee. Nou, en ze is dat even zien in zussen, is klaar. Ja, Ik dus haal je even een hout op, ja? bij deze. Wat hè? Bij deze heb ik dat zo. Ja, nou, maak je statement. Dat haast nodig. Ja. Het gaat nergens over die wedstrijd. Dus we hoeven het helemaal niet meer over een wedstrijd te hebben. Nee. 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 Ja. Ja. God, ik kan nou wel zien in het val. Het is zo'n familiediner. Ja. Oh, Cinnamon, where you gonna run to? Cinnamon, where you gonna run to? Where you gonna run to? All on that day, will I run to the rock? Please hide me and run to the rock. Please
hide me under the rock. Please hide me, Lord, all on that day. But the rock cried out, I can't hide you, the rock cried out. I can't hide you, the rock cried out. I ain't gonna hide you down, all on that day. I said, rock. Waarom vielst jou de nacht intenser als de dag? Voor mij... ik heb de nacht nodig om weer... en dat is ook de rol van sleep. Om dingen te kunnen relativeren en om dingen in een beter perspectief te zien. Eigenlijk een hele grote van mijn projecten komen uit persoonlijke fascinatie. En dan is het in dit geval niet de fascinatie puur voor de nacht, maar vooral ook de fascinatie voor stilte en donkerte om gewoon de sfeer te bevinden. Ja. En zo heb ik een fascinatie voor skin en loft. En ik een fascinatie voor ruimte. En ik een fascinatie voor die vruchtbare groen. Komt al je vanuit een persoonlijke drive of zo. Dat ik dat belangrijk vind dat dat zo is. Veel tijd is eerst begonnen omdat ik waarom is een ieper ruimte? Wat is de overeenkomst tussen een ieper ruimte en een blauwe loft en een nacht? In wat het een uitwerking op die had? Nou, het heeft vooral te maken met het feit dat wij heel erg bezig zijn in onze maatschappij met economische waarden. En dit zijn emotionele waarden die geen economische waarde hebben. We noemen ze wel van het zijn oerkwaliteiten. Maar als er vervolgens een glastuinbouwcomplex weer aan de Waddenkust komt of een olieplatform of gasplatform en die donkerte gaat weer verlen, dan wordt er nooit zo van er gaat economische waarde verlen. Maar dus je is nou voort weer in de modus van dat verhaal was er iedere keer verteld. Ja. En maar dat ben al die dingen hebben hetzelfde. Die ben de frisse lucht, de dan neemt het als universele waarden. Maar ik wil zo graag vielen. Nee, jaren was het vielst als het in die nacht luist of zist. En was het vielst als het in die ieperruimte luist of zist. Ja, rust. Dat vind ik ook gewoon... daar haal ik heel veel kracht uit. Ja? Ja. Ja, daar haal ik de energie uit om elke dag weer vrolijk op te staan. Ja. Ja. Nee, dat mag nog. Dus het is precies op tijd. Dan moet je zo'n tafel niet gericht. Ja. Als er nog zin in haast. Ja. Of het leven sliepen blijven. Nee. Nee? Dat is een beetje gek. Eerst bier. 20 minuten slapen. Oké. Oké, nuchter. Ja. Het heeft wel heel erg bijdragen waarom het heeft heel erg vormt. Je familie. Maar ik hoop niet dat ik te negatief ben geweest door mijn familie. Volgens mij als dat zo integer mogelijk probeert te vertellen. Ja. Maar ja, je moet te blijven dromen, hè?
We hebben vannacht net een grote droomd. Nee. Waarom net? Wat volle meer hoe problemen en Ja. zwierige en moeilijkheden Ja. die we overwinnen moesten. Ja. Nou, laten Maar we dan dat- nog even door de dromen Dat hebben. prachtige visioen, dat gaan we dan het horen. Nee. Nee. Nou ja, Nou, en toch wel een daar beetje. lijkt een rol van Bert van Leeuwen. En er zijn nog wat dromen voor de Waadzee. Heen. Dat we de donkerte hier kunnen bewaren. Of misschien nog donker kunnen maken. Ja. Dat is ook heel goed voor de mensen en de vogels en orenorganismen. Ja. Dus ja, dat zijn wel dromen waar we een vers kunnen houden. Ja. Ja. Maar die hele dromerij en strijd zit in het teken van het landschap uiteindelijk. Daar komt iedere keer weer op uit. Ja. Dat is wel heel groot eigenlijk, hè? Ja. Ja. Maar... Ja. Ik ken... ik ken niet zo heel veel materialistische dromen. of Nee, zo. maar nee, je kent net nee, oké, maar je kan wel introspectiever dromen. Dat het meer over jezelf gaat in plaats van over de... Dat droomt eigenlijk over de kosmos. Best een kosmos. Best wat in bewerkstelliging wordt. Ik heb niet zoveel te wensen. Nee? Ik ben heel gelukkig. Ja, nee, dat moet je grotere doelen stellen. Ja. Oh, maar chef. Oh, prachtig. En een beetje de zonsopgang. Oh ja? Nou, toch? Ja. Zuster? Ja. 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 Maar de meesten die hier kwamen, 1500 jaar uit Sleewijk-Holstein, die zich hier vestigden. Misschien winnen dat ik wel vluchtelingen. Dat weten we helemaal net. Nee. Misschien wint avonturiers. Misschien winnen we oorlog daar. En ben die mensen niet gewoon fut gaan, omdat we denken dat het gelukzoekers weer. Uiteindelijk ben wij echt gelukzoekers. Ja, Echt? maar we weten net wat hun hierheen gebracht heeft. Nee. Dat is wel de basis van wie wij binnen ook. Ja. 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 Maar er is zo weinig land nog te ontdekken. Heel destijds weer gewoon, dan ging je maar in boord zien. Nou, en dan kwam dus ergens zo aan. Ja. Nou, oeralwestkomst en wennen hier of zo. Dan is er naar Lapland. Ja, Ik is vast wel een plekje vinden. ja. IJsland. Hoi. Ik vond het een mooie jongen. Ja? Ja, Nou, ik kies echt. ook net OSC's natuurlijk. ik vind het ook echt. Ik vind het ook heel leuk. Ja. Het is heel gezellig. Ja. Het is jammer dat het alweer zo snel voorbij is. Dan doen we toch een keer 24 uur met, ja? We beginnen de langste joen ik doen. Ja, Ja, maar dan is het wel koud. Dan is het mij te koud. Ik heb alles volgens mij. Jij wist het zeker? Ja. Anders brengen we het in naai. Ja. Dankjewel. Hey, Hoi. Volle plezier nog. dank je. Doei! Doei. Mm-hmm.